Welkom bij HHC TV. Mede mogelijk gemaakt door Rent & Go. Altijd een geschikte huurwagen voor iedere mobiliteitsbehoefte. En Studio 28 Videoproducties. Verhalen vertellen via beeld. Samen maken we HHC. Marcel Groninger, de tweede wedstrijd van HHC dit seizoen. Nog steeds 3 punten. Wat ging er mis vandaag? Nou, wat ging er mis? Ik moet zeggen dat wij helemaal niet zo slecht begonnen. We krijgen zelfs de eerste helft een flink aantal mogelijkheden om te scoren. De allereerste via Gersom. Ja, en daarna kom je vervelend op een 1-0 achterstand uit een vrije bal uit het niets. En dat was wel een tikkie voor ons. En daarna deden zij een schepje erbij. En het was voor ons lastig, het verdedigen op het middenveld. Daar hadden wij moeite mee. Dus, zo ontstaat de 2-0 ook. Dwars door het centrum heen. In plaats van dat we daar gewoon compact verdedigen. Nou, ik vind dat we daarna het wel weer oppakken. Daarna toch nog wel weer kans op een kans krijgen. Maar goed, dan in de rust 2-0. En dan de kopjes bij elkaar. Gezegd dat Dortmund ook met 3-0 achter stond. En won met 4-3. Dus gewoon de dingen doen zoals we ze afspreken. Verdedigend het iets beter neergezet. En in balbezit de dingen doen zoals we ze hebben afgesproken. Je zegt zelf inderdaad van je begon eigenlijk ook wel goed. Op zich helemaal niet heel slecht voetbal. Maar was Kozakkenboys dan beter of effectiever? Nou, in het tweede gedeelte van de eerste helft vond ik ze beter. Maar dat had er ook mee te doen dat het gewoon bij ons minder goed stond, verdedigend. We waren steeds een stapje te laat. Dus dat is een leer richting volgende wedstrijd. Het is altijd lastig tegen een ploeg die 4-4-2 speelt met een ruit op het middenveld. Waarbij ze redelijk ver naar binnen spelen. Hun rechtsback speelde ook nog eens een keer heel hoog. Dus daar hadden wij het wel lastig mee. Op een gegeven moment komt dan toch die 3-1 nog. Had je nog hoop of was het toen eigenlijk al een beetje gedaan? Ja, bij de 3-0 was het wel gedaan. Ook de 3-0 is natuurlijk eigenlijk heel kinderachtig. Totaal onnodig als je op die manier een strafschop weggeeft. Op het moment dat de 3-0 valt, ja, dan is het wel over, denk ik. De 3-1 valt dan nog wel. Verdien je dan nog een strafschop bij Rob van der Leij, die wordt vastgehouden. Nou, dan wordt het 3-2, maar die tijd was te kort. We hebben de tweede helft ook niet echt hele grote kansen gehad om te scoren. In tegenstelling tot de eerste helft, waarin we gewoon vaker kansrijk waren dan in de tweede helft. 3 punten uit 2 wedstrijden is natuurlijk helemaal niet slecht te noemen. Ben je blij met het HHC wat je nu op de been hebt? Nou ja, goed, we hebben een goede voorbereiding gehad. Dat is één. Vorige week was het niet goed, maar uiteindelijk win je. Vandaag bij Vlagen goed, bij Vlagen absoluut niet goed. Nou, dan verlies je van een ploeg die vorig jaar kampioen was in een uitwedstrijd. We missen vandaag natuurlijk ook twee spelers, Mark en Tiemen. Maar goed, we hebben 15 basisspelers, dus daar moet je het mee kunnen doen. Maar het is, ik ben tot nog toe tevreden hoe het gaat. Alleen het kan altijd beter en daar gaan we ook mee aan de slag. Volgende wedstrijd bij Vlagen beter en iets minder en dan die 3 punten erbij. Nou, bij Vlagen gewoon volgende week beter voetballen, beter verdedigen, meer kansen creëren en winnen. HHC TV werd mede mogelijk gemaakt door Rent & Go. Altijd een geschikte huurwagen voor iedere mobiliteitsbehoefte. En Studio 28 Videoproducties. Verhalen vertellen via beeld. Samen maken we HHC.